Welkom bij de spannende discussie tussen Jezus en een aantal wetgeleerden uit Jeruzalem. Hij heeft een hele scherpe reactie al gegeven op een kritische vraag van die mannen die kwamen om te kijken of het allemaal wel klopte daar in Galilea. En die zich afvroegen waarom zijn leerlingen hun handen niet wasten voor het eten. Dat is een belangrijke regel op zich voor Israël. En Jezus antwoordt met een scherp citaat uit Jesaja 29 over lippendienst en lege verering. En ver, van binnen ver weg van God en zo. En dan vervolgt hij, er komt nog meer achteraan, in Markus 7 vers 8 tot en met 10 met de volgende woorden. De geboden van God geeft u op, maar aan tradities van mensen houdt u vast. En hij vervolgde, mooi is dat, hoe u Gods geboden ongeldig maakt om uw eigen tradities overeind te houden. Heeft Mozes niet gezegd, toon eerbied voor uw vader en uw moeder? En ook, wie zijn vader of moeder vervloekt, moet ter dood gebracht worden? Tot zover, de uitleg daarvan gaat de volgende keer ook verder. Maar eerst maar eens over dit, want hier is wel het een en ander over te zeggen. Waarover gaat dit? Jezus heeft hun vergeleken met een steltje hypocrieten, die A zeggen en B doen. En dan komt er nog wat achteraan, hij gaat het waarmaken kennelijk, hij gaat het aantonen. En hij wijst daarmee dus ook de kritiek van de hand. Kritiek op zijn leerlingen en kritiek dus ook op hem. Hij spitst het toe. Gods gebod geven jullie op. Een menselijke traditie houden jullie overeind. Wat opvalt in de Griekse tekst is het verschil tussen meervoud en enkelvoud. Gods gebod staat in enkelvoud. Dat toont de eenheid aan. En de tradities staan in meervoud. Dat laat de verdeeldheid, soms het chaotische ervan zien. Want mensen bedenken dan dit en bedenken dan dat. En dat hoeft bepaald niet een eenheid te zijn. Nou, een mooie boel is dat, zegt Jezus. Natuurlijk ironisch bedoeld. Mooie boel is dat. Jullie maken Gods gebod ongeldig. En je houdt je eigen traditie in stand. Dus een mooie vertaling is dat er staat om je eigen tradities overeind te houden. Want er staat er letterlijk om recht, onze recht op te houden. Dat ze niet omvallen. Zoals afgodenbeelden die zomaar om kunnen vallen. Jullie moeten er de moeite voor doen om ze overeind te houden. Ik wil er even bij zeggen dat Jezus bepaald niet tegen tradities is. Hij heeft zelf 3 instellingen gegeven aan mensen om te houden. Dat is de doop van gelovigen. Dat is de maaltijd van brood en wijn tot zijn nagedachtenis. En dat is de voetwassing, die veel mensen gemakkelijkerwijs vaak vergeten, maar die buitengewoon wezenlijk onderdeel is van de dienen van Jezus. Hij is niet tegen tradities, maar hij is wel tegen tradities als ze zich boven Gods gebod en boven Gods liefde stellen. En dan komt hij met nog een citaat, een spannende. Eer uw vader en uw moeder, staat een paar keer vermeld in de wetgeving van Israël, in de Torah. Dit gaat niet alleen over liefhebben en over respect voor ze hebben. Dit gaat ook over centjes. Dit gaat over letterlijk het onderhouden van je ouders. Wanneer ze niet meer in staat zijn om hun eigen levensonderhoud te voorzien. Dit gaat ook over geld. En dat blijkt ook uit het vervolg. Er komt nog een voorbeeld achteraan wat het heel duidelijk maakt. Het gaat om het in leven houden van je ouders die niet meer zelf dat kunnen. Het is natuurlijk een heel veel misbruikte tekst. Oh, vreselijk. Ik ben er heel veel keren tegengekomen in mijn zielzorg. Van mensen die vertelden hoe ze als kind getreiterd werden, gepest werden. Hoe ze psychisch geweld ondergingen of lijfelijk geweld of seksueel geweld. En soms onder het motto, eer uw vader en uw moeder. Met name als de vader de deugniet was. Natuurlijk is dat zo fout als ik weet niet wat. Dat is absoluut tegen de Bijbel. Dat is tegen Gods wil. Wie zoiets zegt, die krijgt met God te maken. Vroeg of laat. Doe dat dus vooral niet. De rabbijnen schrijven er al over. Je mag je ouders niet eren in hun fouten. Je mag je ouders niet eren in hun slechte gedrag. Dat is verboden. En een van mijn vroegere zusters die veel werk deden in de gemeente, Dini Steenstra, die zei vaak, er moet wel wat te eren wezen. Hele scherpzinnige gedachte, die ik vaak citeer, want ik denk, ja, zo, er moet wel wat te eren wezen in de ogen van God. En de hele situatie van kindermisbruik en geweld aan kinderen is eentje die niet met normale volwassen spelregels te behandelen valt. Met name als het bijvoorbeeld over vergeving gaat. Dat is een heel apart soort verhaal. En daar kun je niet zomaar een heleboel vrome bijbelteksten op loslaten.
Want dan kun je het vaak nog erger mee maken dan het is. Het is belangrijk om dat op het scherp van de snede te behandelen. Ga ik hier niet doen. Maar het is wel belangrijk om dat te ontdekken. Om daarom te denken. Je moet je ouders eren in wat eerbaar is. En je mag ze niet vervloeken. Er staat letterlijk, je mag geen kwaad over ze spreken. Maar het lijkt erop dat de Septuaginta-vertaling waar Jezus uit citeert misschien toch een iets te zwak woord gekozen heeft. En de oorspronkelijke Hebreeuwse tekst, die Jezus misschien wel gebruikt heeft, dat weten we ook niet, dat hij waarschijnlijk veel dichter bij het origineel stond. En het origineel heeft er wel degelijk over vervloeken. Je mag je ouders niet vervloeken. Geen vloek van God over hen afroepen. Of vloek van de duivel. Het tekent ouders als een kwetsbare groep. Niet als de vitale 50-plussers zoals wij daar heel veel van kennen. Maar als mensen die niet meer zelf in hun onderhoud kunnen voorzien. Je hebt als kind verplichting om voor je ouders te zorgen. Een belangrijke opdracht. Ook een belangrijke opdracht, zijspoortje. Voor een kapitalistische samenleving. Waarbij het gemeenschappelijk geld eigenlijk voornamelijk aangewend wordt om ervoor te zorgen dat het kapitalisme in de benen blijft. Mensen zijn meer dan geld en rendement. Mensen zijn meer dan centen. En dat is iets waarvan wij in onze samenleving de balans kwijtgeraakt zijn, naar mijn idee. Ik hoop dat daar verandering in komt. De coronacrisis heeft het een en ander wel duidelijk gemaakt. Een zorg is opdracht van God. Niet alleen voor ouders, maar voor iedereen die kwetsbaar is. Iedereen die hulp nodig heeft. Kijk maar naar Jezus. Zo is hij zelf immers. Zo komt hij zelf naar deze aarde. Om ons te helpen die hulp nodig hebben. Om zonde en dood te overwinnen. En hij doet het. En wij mogen zijn hulp aanvaarden. Tot zover. Misschien tot ziens. In elk geval, God zegen toegewenst.